Het wordt net beter als een baan. Als hij het eruit poept en een pootjes joen, zodat het bij die wei rinnen kan. Ik ga mij nooit afvragen of het grutbrengen van baan wel wat is wat bij mij past. Ik vond het een hele mooie, dappere voorstelling. Geweldige voorstelling. Ja? Ja, zo bijzonder. Fantastisch, schitterend. Ja. Ik vond het een heel goed stuk. Absoluut. Waarom was die altijd maar weer verdediger in ze? Oké, Ik is nou, nooit wat van die aan. Ik ben zwanger. Wat? Ach, levenskat, lakwinske. Ik vond het gewoon heel mooi hoe ze steeds in een andere rol kropen. Ik vond dat er een zwierthema wonderwel luchtig gebracht was. Dus ik ga genoten. Ja, ik vind vooral de lach en de tranen naast me koren. Ja, dat is fantastisch. Het is wel heel mooi dat toch de humor het net te emotioneel wordt. Dus we blijven echt bij de les om te beseffen wat er eigenlijk gebeurt. Wist dat stilstaan is? Dat elke om die hinne band krijgt met donet. Luister je nou? Ik lust je naar